niet onbekend bij de samenleving dat de stichting elk jaar rond 25 februari aangeeft en aan heeft gegeven dat het een zwarte bladzijde is in onze historie. Wij zijn van mening dat deze dag nimmer gevierd kan worden. We hebben laatst op 8 december, vorig jaar dus, tijdens de bloemenhulde in het Fort Zeelandia, aangegeven dus dat deze dag, maar ook samen de amnestiewet van 2012 afgeschaft, respectievelijk ingetrokken moet worden. Zo'n dag heeft absoluut geen positief effect op ons politiek leven, op ons economisch leven. Integendeel heeft het deze twee aspecten in elk geval vernietigd sinds 1980. Maar ook het effect van natievorming. Suriname is nog nooit zo verdeeld geweest sinds 25 februari 1980. En dat werd versterkt ook nog met de moorden van 8 december. De ellende, de vreselijke afslachting van een heel dorp Moiwana tijdens deze hele periode die eigenlijk voortvloeit uit de dag van 25 februari 1980. We hebben dus aangegeven op 8 december, zoals eerder gezegd, bij de bloemenhulde. Vervolgens hebben wij dus formeel brieven gestuurd naar de president, de regering. We hebben verder ook de Nationale Assemblée formeel op de hoogte gesteld. Ik kan me niet voorstellen dat de commissie, zoals we dat hebben begrepen, over deze zaak zijn licht zal laten schijnen. Dat ze geen andere reactie aan de regering of advies zullen geven dan deze dag af te schaffen. Ik bedoel, het is een dag waarop wij hebben meegemaakt dat al op de eerste dag een dode werd genoteerd. Het is niet toevallig. Het is een meneer geweest die elke dag naar zijn werk ging aan de waterkant en toevalligerwijs bij mij in dienst was. Het is een Guyanese meneer geweest. Dus vanaf het eerste uur, vanaf de eerste minuut, heeft de dag al moord en brand teweeggebracht in ons land. Maar daarnaast geeft onze grondwet ook aan dat wij moeten eerbiedigen en waarborgen de fundamentele rechten en vrijheden van ons als volk. Nou, al op 25 februari werd dat geschonden, omdat een maand na 25 februari de Surinamers weer de gelegenheid kregen om op democratische, vrije manier in het geheim hun stem uit te brengen. Er zouden namelijk verkiezingen zijn. En door verraad van 16 muitende militairen is die regering die aanzat weggeschoten. Het parlement werd opgedoekt, als ik het goed heb met de datum, op 15 maart 1980. En dus voorts op 13 augustus 1980 de grondwet werd opgeschort. En daarmee hebben de mensen, die muitende militairen, de koeplegers, hebben dus de democratische rechtsstaat ten grave gedragen. Het is natuurlijk ook bijzonder belangrijk hoor, dat wij moeten beseffen dat er altijd populisten zijn. Mensen die deze dag en die hele gedachte van de zogenaamde revolutie blijven propageren, willen herstellen. Maar wij als Surinamers moeten goed beseffen dat duurzame ontwikkeling, dat rechten van jou die je wil exerceren, dat je het populisme moet ontmaskeren. En het ontmaskeren kunnen wij alvast beginnen te doen in de tweede maand van dit nieuwe jaar om die dag af te schaffen. Want we werden op een gewelddadige manier van onze vrije meningsuiting beroofd. Daarnaast de vrije pers die onze wil, zoals het nu tot uitdrukking wordt gebracht, vrij en frank, dat die ook monddood niet alleen, maar werkelijk dood werd geschoten. Dus het is belangrijk dat de commissie, en ik denk niet dat het zo'n moeilijk besluit is hoor, er zijn genoeg redenen om aan te geven waarom die dag niet gevierd kan worden. Daarnaast is het ook een vorm van zelfverheerlijking, merk je, dat de persoon die de coup heeft gepleegd in de positie komt van president van het land en die zelfverheerlijking manifest maakt door deze dag als vrije dag te gaan kwalificeren. Dus belangrijk is dat wij goed vastleggen dat de mensen die deze dag tot vrije dag hebben uitgeroepen, vandaag, zeg maar vorig jaar, veroordeeld zijn voor 20
jaren voor het plegen van moorden, medeplichtigheid van moorden. En niet alleen één persoon, maar het zijn juist zij die in leven zijn gebleven uit die groep van die muitende militairen, die ook veroordeeld zijn. Het is een drama van Suriname van ongekende aard. Dus ik kan niet genoeg benadrukken en een beroep doen op de regering dat ze meteen en direct niet in overweging nemen om het als vrije dag of als gedenkdag, maar volledig en valikant af te keuren en af te schaffen. Men heeft zo'n mond vol, met name de mensen die 25 februari propageren, dat we een koloniaal verleden hebben en de koloniale heerser zo vreselijk is geweest. Dat is ook zo. Maar het is niet minder geweest dat onze eigen mensen tussen aanhalingstekens hun eigen volk heeft vermoord, een binnenlandse oorlog op hun geweten hebben. En dat wij vandaag heel lang moeten discussiëren of moeten adviseren over een dag als 25 februari. Ik denk dat als het aan mij zou liggen, het advies zal morgen bij de president of vandaag bij de president gedeponeerd moet worden. Deze dag moet worden beschreven in elk geval de leerboeken van onze jeugd. Het moet in elk geval elke keer aangehaald worden wanneer er cruciale besluiten genomen moeten worden, omdat wij een nieuwe republiek moeten vormen. De republiek waarop Suriname op dit moment functioneert is besmeurd met bloed, met verraad, met leugen, met schendingen van mensenrechten en armoede. Het is een dag waarop wij zeker de hele gemeenschap en de internationale wereld ook aan moeten herinneren van luister, dit kan niet meer gebeuren in ons land. Nooit meer. Omdat wat er ook is gebeurd, is de elementen van 25 februari hebben vandaag, 2021 waarin wij leven, ons ook te schande gezet bij de internationale samenleving. Dat er vandaag zoveel gesprekken moeten worden gevoerd om het vertrouwen en het gezag van de Republiek Suriname te herstellen.